Ay, weet jy die uiters van vandag? My rug is so in sy glory in. Jy net so lui kan jy wil heeldag op jou phone sit. Hier my ma, moenie so kla nie. Weet jy hoe onderpyn is ek? Ja, dan het dit my so te kindlik bewe. Wil jy nie gou vir my winkel toe gaan nie man, my kind? Goeie gaan. Wag, kyk. Wag, ek gaan goed die geel naar binnen halen, hè. Staan neer, daar gaat nou kom. Jy moet nou iets voor ons gaan koop vir die aand, né? En jy moet die pot kom opsit op die stoof. Want my ander is gedaan. En weet jy, die kinders van vandag, mense, hier is rus met jou sielie. Ja, mens kan nie meer afsit die antjie kop en blou mens. Ik samen zijn focus in mijn pizza derika. Ik heb toen moet ik maar uitsteken en toen je aan de baby's. Om mijn naam met je mond, want ik weet zij willen leren naar body big. En het gedankt dat ik voor mijn brief, want ik reis nog one soort gaan niet weken. Als het mooi dame, joh. Hallo my darling, can I please get a block of veggies and a block of chakalaka and one Caesar? Sutton number 3. Pick that out of the air. This comes in a training game. Just roll it away. Lots of confidence. Thank you. Moeder na was in item pinag. Goed, nou je zullen dame, hij me wel. Ook voor my light asseblief. Nee, nou het even jongen. Wat zei je? Nou, ek kyk net jou light bevraag. Joh, je meint een vrouw, oké, maar zo man. Zo rijdt man. Ja, Zo van lekker zijn man. Yo, we bro. Zo rijdt Hij is een boss. Ik zal al weer keer met draaien, maar zij weet dan niet lekker op in mij. Hij is zo gaar. Mijn boek kijk je los maar ik doe ze man. Awe, Maar man. later krijgen. Asu, mano, sa pikas karol may kazi. Hij is zo wat dus ik aan de krijgen. Sulit, brother. My ma, dis al wat ek nou gekoop het. Wat so goed dat jy daar vir ons. 'n Chakalaka en baked beans my ma. Jy bly met chakalaka en 'n baked beans. Jy kan hier staan vastige kos maak, jy kan. My pens brand al van al hierdie chakalaka van jou. My ma Huh? van kerm. Waar my change? Gee net my change. Gee my change. Ek het dit toe hier aangevat my ma. Hoe kan jy nou op 2 rande vat van my geld, hè? Sê maar nee. Hoe dan jy nou? Dan die geld gooi op mense reg. Jy kan nie eens gat werk nie. Van iets hier aan die kasse nie. Sê maar nee. Hoe dan jy nou? Ek gaan goed, daar hy staan my ma kan nou die smoke kom aan. Waar toe gaan jy nou alweer? Ek gaan net goed by die winkel. Jy kom nou net van die winkel af. Waar gaan die kos begin kook nou? Ek sê hy gaan nou kom. Jy gaan my mis. Die dag as ek nie meer as 'n kind. Ek sê jou. Jy gaan my mis, jy. Jy bly op die straat. Jy! Sê ma, roep ma. Bring gou hy oorbrille af van my. Ek kon nou. Ek kan nie so lekker sien so aan die oorbrille van my nie man. As 'n skriflesing wat die Here my gegee het gisteraand man, sien jy? Ja My kind. Jy moet hierdie skriflesing koop toe van hierdie suster van jou het nog nooit kos gemaak hier in die huis in nie. Ek is al honger, as ek bly en net uitgaan. Ek Jy hoor alles chakalaka wat sy nou hier aangebring het. Gestaan toch chakalaka ook geëet. Waar is hierdie skriflesing? Kan jy gou vir my Petrus 2 kyk aan my kind? Petrus 2. Is Petrus 2 sê. O, is dit nie by Petrus 2? Ja. Okay. Kyk, wie daar by uit hier. Hoe die man. As dit hy sommer nee. Die blik staan daar hier. Jy kom nou eers hier aan. Hoe dan jy as jy al praat van die honger hier binne kan, hè? En maar maak al gade gebrand al die binne kan honger. Sy laat is my ook net te daar, doen. sy wil op die straat is. Jy moet hy kos nou so vinnig as moontlik, maar dit klaar kry. Ja, Asseblief. my ma. Asseblief, jy moet dit klaar kry. Ma. Praat jy nog teer? Anteken te los jou asseblief. Waar is die oopmaak van die huis? Kyk, jy weet maar as jy goed dan moet kyk. Hy wil altyd so vertoon.
Hindi ba vanaf ko sa inyo ni? Kau itu pak. Nia, jij gaat om je sani. Van jij wel altijd doe je dingen doen. Oh, si Alex, di kan sa Siwanet, siwanet. Mima, ufanap di kan sa zone sa dekat ng mima, muin da. Hindi ba ani ko alas talaga may ay tulongari. Ja, van je gaat ik naar mij. Als recht mee kan. Oké, maar. Jij jij nog niet van hier, heb je de met die jongen. Maar de lo kwam toe vat joh. Ja, de blij die kak. Zet de slag op iets anders. Nee, ja, dat blij. Je laat goed kijken. Ik kan nog nooit mee goed die. Kan hem wel aan elkaar. Je laat goed wel kijken. Maar blij zaag. Ach, laat ik iets voelen. Waar ga jij nou alweer? Er gaan net zo met de familie. Maar ze kan kort leren aan maar die mensen ook dankbaar aan jou. Huh? Mama, kleine koutie. Ik sta zomaar hier in je van dwars voor jou blaaien. Kijk die manieren, jij niet. Kijk maar voor jezelf respect. Kijk je wat, ayan zomaar. Ik is op pad. Abi good. Hoe lijkt het wat daar laat van naand, bro? Nah, wat van een kussen naar boren, bro? Wai, bro, wat te borrel. Nah, yang bukan kita ni last na bisa kut kut ni jadi tani kita apa koi ni, bro. Asu ya kiki. Hoe lijkt het van mina botol cruise na sky. Nakas may mo. Nah, isa be. Asu man ik wat hoe ik mijn kans. Bro, tama. Ik say ay kumi man. Ya. Udah dami kilo kasi ang daki naam kini kasi niyo na. May namen sa manayo ko. Nah, ik stel nog belang van jou. Kan ik kijken dan ook. Nee, oké, kasi interested in ook kisi. Kijk, ik jou tik was even na ik plannen man, so aja ko ka ji kom. Nee, je zal maar zien. Dan ga o man. Azre. Toe 16 Glock samen sy fokuseren my beats het reg ek toe moet ek maar uitsteek men toe aan 'n bedish om my naam met jou mond want ek weet sy wil lê in 'n body bag hulle het gedink hulle kan vir my breek maar ek reis nog one so het gaan nie weet as ek praat op my naam Ja, dat is koud die buiten. Je is een kort gekapt, wat zo'n avond, dat is er niet gezeten, dat wil zijn. Kijk, die keieren ook hier. Hij is alleen maar aan het met mij. Ik koop nog die karen. Maar ik was Waarom nou op je van elkaar manier nou? Ik weet niet. Ja, we later voor je zeggen, maar ik zeg dat ik maar ik ga voor. Hij was alleen kijken. Want ik heb tegen jou, ik heb te winteren. Ik weet niet, dat is ook een beetje gaan. Ik weet niet zien. Ja, het is een liefde kanker. Je weet dat nu als mijn ma. Ja, dat is zo uit. Ik daar om te winteren. Maar als we elkaar vieren? Arayosa. Ik ga voor mijn postal. Ik weet dat ik als dat. Nee man, ja, mijn zuster. Die gaat laten zien, die maar gaat lagi daar. Ik ga niet. Kijk man, voor iets om je lijf. Zie je nog aan het Oh, ik ga met mijn slaap hier. Kom maar, zeg me maar te sleep over. Kijk, jij trekt het onder aan. Zie je? En als ik je aan goed in je zak staan, je job en zo van het gaan niet te doen. Dat is echt maar je ziet. Ja, dan ga ik gewoon zo lekker in de dame. Misschien een laag. Oh, bedankt. Long time no see. Wat zal ik er maar? Ja, zie je later, hè? Bye! Kijk hoe Fred staat, koud Chris maar we zak op een beauty goed. Ja, maar gaan we nou enteren? De met klaarmaak, wanneer je hier gaat, dan maak ik mijn dier achter jou toe. Dat is al wat ik zeg. Mama, tayo mo banana with zo meer het. Hoe kom vraag je van mij als je klaar jouw eigen goeders doen hier buiten kan, hè? Deze maar jouw eigen goed vrouw. Huh? Deze nog eens bezig met die woord, die maakt me van verwarren stil. Ik moest mama voor als recht nemen, mama. Doen wat je wil, tot ik voor jou en jou nek jou aan de koala zo. Jullie belachten hier stoflandse knalgoeders aangaan. Wat ik ken van werkje. Wat bereid je man weer? Ja, ik zeg zo. Maar hoe van onnodige dingen praat? Ons gaan het oorzaak van de malen als je bij de huis ziet. Tot ik jou en jou nek aankom al. Dat is al wat ik zeg. Ala, kijk hier aan mijn ma. Ze trekt jij onderkleren aan. Ze wil nou weer uitgaan hier zo. Op zo'n bara wees. Ik ga je betalen.
Hoeveel rand? Krijg je 50 rand. Ja, lekker chaps eet, ja. Ja, lekker chaps eet. Hij vindt mij niet. Oké, gaat het zien. Mami, ik ga niet meer. So jy is nou ernstig met hierdie gehoor slaap besigheid van jou. Mijn ma zien dat ik het slaap leren, anders gaan we net sleep. Oh, wow. Gaan net uit my gesigheid in. Want ek het nie lus vir jou nie. Gaan net. Ik ga mijn ma zien, hè. Na aan mijn mam lekker slaap. Gaan net man. Bro, ik zal langer glam in drol numbers. Gaat eens live op TikTok. En na je los, hij gospel, gaat zasara, gaat jou kickbox. En hij heeft glad, maar poesa, kan Mandela, ik moest detox. Ik is gewoond aan violence, ik kom buiten wat ik vier word. Na je voice me, bayonet, bro, ik heb 3 soorts. Melodies is keyboard, ik is honger, ik heb 3 boot. En pussy als ik jou wrong, bro, van Michael brengt het 3 los. En na je is die nog al 3 man, verlooi 3 dogs. Mijn bro die graan ze koana, allemaal zonna van een mythos. O, is dan die bullets, meten opgaat om met filos. Voel soos 50-50 op en af, bro, net zo seesaw. En hij op is en zijn pushen, soos ik zit op hem, soos King Kong. Mereka jarang lihat main lagu tahan seperti saya ini. Terus itu. Laat my baarnaam kom jy nou aan wat het so goed is ek die. Ha? Ik was die hem voor. Kyk hoe net jy ha? Wat dan jy van jouself? En wat met die mense van jou dan ha? Jy gee my stress te my. Nee, mijn ma, ik was die helemaal nog voor aan mijn ma. Wie is jy? En wie is jou mense? En wat is jou maas en wapenaf kom jy? Nee, mijn ma, moet niet zo aangaan. Jy gaan nie vir my sê nie hoor nie. Ik zet mijn ma. Jy gaan nie vir my sê nie. Ek my party. Wie is jy? Neem my handteken sa oukie. Oukie. Dan moet jy vir hy vat en dan moet jy vir hy schat gee om in te bly. Verstaan ons mekaar? As reg my. Laat my vat hierdie mense uit my gesig uit. Ek wil hulle nie weer sien nie voor my gesig uit. Verstaan ons mekaar? Mijn ma. Vat die mense uit my plek uit. Jane! Ik ga maar. Want die mense laat my dink niks van haarselfie. En van my nie. Om stukke mense na my plek toe te bring. Liefie, kijk eens. Ik is nog bezig om te vinden. Ik weet het zijn dus. Maar ik heb me maar nu sterk mis, want ik ga nu schoonmaken. Nee, wees je zo rijden, man. Ga maar kopen. Is gazi van mij. Nee, boek ik pull up in mijn joint, man. Kijk eens, super. Zie van hij schrift, man. Ulit ako, pull up kami ba? Away ka tatuya ko. Man, zie je guys? Ulit ya. Away. Tila. Liefie, zijn we geen ogen paraat? Kijk, jij moet nog bij praten sa mij, man. Kijk, lekker kooi. Maak op je kooi, man. Ons mensen waar die gaat komen, man. Oh, papa, mensen. Ik ga kooi niet met bezem zo niet hoor, je. Porrecht, maar moet niet voor mij kosten. Je kan naar mijn ma's plek toe Het is gaan. gehaald die zo niet, ik heb het gehaald die, man. Ik kan naar mijn ma's plek toe gaan. Mijn ma's Kijk, je bij praten sa mij niet hoor, je. Uy! Ulit. Oh, het is niks aan bro. Ulit. Wat zei jij, man? Tuya kami man. Ulit. Bisa. Ano ko mga Wat is hij? Ik zeg, ik wacht, zei man, maak, zei klaar hier, man. Ja, maar net weet waarmee je ze nou weer bezig. Kijk eens, hij vraagt te veel vragen, zei man. Maak klaar. Het is jouw plek, die man, maak klaar met je goed, man. Zij blijven mij vertellen van is in mijn plekje. Hé, praat ze nog bij je Ik samen. zei aan elkaar veel kan naar mijn ma's plek toe Bij je samen gaan. praten, of vat je kleren gaan, zei man. Niet bij je praten, zei man. Niet. Kom binnen, man. Ulit. Om pieken, maar zo kan ze me niet maken, nou. Wait, wait. Hij is stof, zei ik, niet van mij, ik voor iemand anders uit zijn. Hij is stof, kom. Shut man, die last man. Wait, zei, bij de bal is al te afval niet meer, hij is stof, zei ik, Oh, wat? Wait. Zo was het toch, man.
Waya, ayos to. Kasi Jayan. Wat maak sa ni buiten man? Nee, mee waarom man. Ooit kan net 'n dry gevoel man sien dit. Hij was ouwens die schroef man. Hey, ouwens die schroef man. Dus maak wel dat die man het zang zijn man. Ja, kus dis mis voor van mij man. Zei ik dan weet niet. Ik zeg, waar is die vrouw mensen? Ja, waarom? Dus die vrouw mensen moeren lijn man. Ja, wo die vrouw mensen maar weer wijs raak van die nummer man zien ze nou. Oh, zij call me voor die nummer, ze willen nummer weer goed zijn. Zijn vol man zien ze. Zij maken me zij maken me vol man. Kijk, zij maken me kwaad man zien ze nou. Dus jij moet vol en wijs raak hoe lijkt die nummer man. Ja, waarom? Oh my bro. Staan met die lijn man. Wai. Nee, mee bro. Wat 'n ladyskap is dan nou die mee bro is met boos hier man. Gewoon, zet zij niet eruit staan. Kijk, easy nou man, ik is die boos van jullie. Kijk, ik is die boos van Kijk, ik dan buiten nou zij weer. Wat gaat die? Waarom is er op je sorry? Die baby raakt zij rustig man. Wat is die? Shit, hoe is dat hier? Zo boos wil ik komen. Nou, daar moet ik zeggen. Wat is die? Nee, het is aan nou voor ons man. Boos, kijk. Zet die meid van met die man. Ja, waarom ik laat eerste man. Ja, mijn eerste lijn waarom? Daar had je die kak gedaan, daar gaat je nog kak aan mee praten, hoor je? Hoe doen de mensen die goed? Ik ken niet die goed die. Zij gaat nou zien. Ons waar kry julle die goed? Gewoon pieken. Kijk, ja, nee toch een wijs man. Dit is gewoon wat ik uitgooi man. Nee, mee bro nou. Ik het mos op die pa want die goed die man ons man hoor. Maar dit is in die actie. Hoi, oud in. Nog wat ik praat zijn. Hoi, wat is laat bro? Nee, hy sê vir my nie man. Zo man. Hoi, jy gaat maar spin man, nie goed man. Ja, bang man, man. Hoi, Ja, man, zijn hoi. man. Dit is wat tief zijn Hoi man. man, fuck Ja, dat man. praat buiten van ons Zij, man. nog wat ik praat Fuck zijn jou man. man. Zie je voor allemaal ik buiten man. Wat zie je voor allemaal ik buiten zijn man. Dus je altijd zo'n boffie. Je moet weer kloppen aan nog meer man. Hoi, ik heb het in kan komen. Praat jullie niet eens niet? Kijk, je zijn niet bij je praten man. Ze gaan ons nou zien man. Zoals, zo die goes die man. Kijk, hou net een hier zo man. Hou net die ene gaat toe man. Die soepang slam zijn baas. Die wat jullie bij die alle. Dan praat je nog bij je en houdt ze net jouw bek praat zijn. Wat is die? Hoi, liefie. Dit is niet nog gedaan aan me man. Het smaakt zo lekker. Ja, je weet fokken man. Hoi maatje, wat is jij aan over jongen? Hoi, fuck wel man. Waarom ik er niet mee? Ik gooi me ze mee uit waar jongen man. Jong, kom het buitenkant bij mij Is man. dat allemaal nog fokken man zien man. Jullie maken man niet zo betonen man. Ik maak een schaal wat van man. Hij is koud man. Kom maar tussen. Zo dan. Ja. Hoi, het is niet gedaan aan me man. Ja, kijk niet zo. Zet naar hem man. Wat is dan zoveel van mij? Wat zijn die van mij? Smaak gedaan man. Ik kan zo 5 wat zijn? Geef me x man. Nee, die behoort dan nou terugkomen, maar vandaag Hij man. heeft zo zitten lang al zo te Nu kap kom man. dat ik net zo one slaat man. Ik heb een zakje. Nee, ik wil niet te. Ik roep me ze mis aan mij boven van jou niet man. Kijk hier. Nou maak, kom eens maar klaar. En ik smaak. Voor ik terugkom. Deze hartstikke wat is daar van mij. Nee, enige iets voor dit. Hoeveel nog met Sarah? Nee, kom, ik zoek mij aan de ones. Dus waar gewoon man. En die jongen gaat nou terugkomen. Die rustig man, ze zien aan de brand man. Maak klaar man.
Ik talagang sa may situasitan may 5 man. Nee, kayo nou uitzout, kom man. Nou, kijk eens, men ik kom in je pull up, nu staan ze bij mij. Ja, biabi ook kom, gaat me nog maar. Kom zij net in. Wait. Kaya tayo direct Mga kadanga. Nagagitan football naman ako dahil gusat dang kumap. Makan ba po may kadanga man. Why? Tagyet, why? Ay, was man dito yawak man. Bos Oh, bo. salud. Ay anang kapad din bo. Sunday bo. Wag, buta. Ay bo ay margin. Ay bo ay. Sila ay bo pa yung subok na yung. Ha? Ay kapad din. Paano ka biyo dirot may Ay mo? mas kasta bo. Bayan, margin. Ay margin bo ay kapad din yung. Wam, asa tani yaw ka tayo ni may mo? Tayo may na. Ay po dyan ko mayo kimi bo paano sa coffee. Oh, ay dala. Saka no masas. Ay bo. Suyo mo na mada biyo bo. Oh my bo. Sus match. Tapos ay bo ano mga sustrabe ay bo sa sulok. Om sigod na buta man. Oh, letak no ala linan. Hi, baby. Wat niya? Kijk, baby. Ik had goede nieuws voor jou. Het zo goeie nieuws. Ik heb nog nooit mijn periods gekregen 2 maanden. Ik denk ik is zwanger. Wat? Ja, hoe gaat de baba, Curry? Zo may siya na pagod. Ja. Ay, kasi ano so blay mo iskat. Ikaw ulit, ikaw skarakat fan namin kasi ano so blay wat din is. Dat is erg lief, hè. Kasi ay. Ikaw kita mo di ka ka. Ikaw kalinan dia iso no. Wat je na? Ikaw kalinan dia iso. Si Gunman. Si Makrama na once man. Away man na once. Ito once man ko. Siko man na. Away so di man. Siko ang malo si Ang laso yaw ka sin may bo. Wajan sa Ay, gitno ko. Niista ko diyo sa may once man. Kamu sa topi wood man. Yo may bo, may scissors. Labat. Yeah, bo. Away ayos ka man. At sa anti bo may bo. Sulut. Albat ikala ko sana po. Nay, kas balay mo. Away away. Si manusot man eh diyo. Ya may bo man. Di ufera jay turo ko minay nang mapanyala. Nay, namas nay. Kasayis na ulit mo ka man. No. Matot sa inyo las mo. Ay kas blay pa yala tuwi man. Nay, kayok siya balay man. Sinde. Ay sure man. Awan natin matalay mo sa love ya. Mas man, dahil ko dahil pa man dahil ito baby ari. Zan Ay, po. Watan, sa ibitan may mo. Stick to buwan may yun. Nay, thanks buwan may mo. Kuyan. Asu guys man. Ayan. Kung basta man sa bitana si Tika di. Anyway may gazi. Usama ko man ho. Away. At sa nay na sa ilo. It's bow man. Okay. Away may po. Ito kanig waran may bo. Anis krafta. At script say. Oh may bo. Waran na pariti man sa book may bo. Frita may book na mo. Sina ay kata ya vatsa meu ko bisira ni ojoy. Buhay kapad din matong sa kapad din. Ayan mo dyan may bo man. Oo. Look na lang. So ayun nga i-coach namin. Why may bo. Asal ka bro. Why nita may bo man. Why Kasi may usin mo restaurant Lagi ko. dai bis rastak man. Eh bug sa layong nawong tambo kinero. Lagi may bo man. Bak may bo ko mo isto. Ras may aksin de. Bon tialo tino mo op may bo. Sila ni flut mo skuwak man. Oh may bo. Ni naw ni man. Sinsa. Ni naw ni kazi man. Ano ba makakwa mo sa yung latfal mo. Salud bo daw man. Mas parati mo boss. Nakatong ko na ko lagay book na tinati ka ko na ko mo guys. Siko bo daw man. Salud bo daw. Bakit tinunong ko dang, Curry? Sa sunok sujay. Wat is er nog? Jam ka dang hati iPhone tiya. Fun, Mas malaitit sa
Nou, Jay. Ay, kom niet, Jay. Ik moet wel lijken, Jay, man. Kom niet, Jay. Ik moet wel lijken, Jay. Ik moet wel lijken, Jay, man. Ik moet wel lijken, ja. Ik moet wel lijken, Jay, man. Kijk, hoe je dit, Jay. Je rijdt me van die donker wou weer je voor mij. Hi, Simonay, is het zij? Is ek, ja. Hi, ja, Simonay, waar ben je geboord? Ja, ik kom nou al die nog zo bij je, dan kom ik zo om. Hi, Ik wil niet verstaan, maar het gaat aan mijn leven niet. Allemaal heeft mij weggegooid. Hi, ja, Simonay. Mijn ma had mij ook weggegooid. Hi, ja, toch niet. Ik is verloren aan die wereld. Ik heb die me op. Ik kan niet zo praten, het is altijd een god. Ik kan weer jezelf van niet zo voelen. Wil je die vijand blij voor die slechte keuzes van mij? Hou de vraag Ik zal zo normaal praten, niet waar niet. Ik zal niet doen wat ze willen moeten doen. Laat je de rechts hier, maar alsjeblieft. Kom eens, gaat het doen, maar. Praat van ik heb nog nooit in mijn leven zo gepot. Er was een zaak van leven en dood. En wie we sterven, jou gaan nooit dood. Alle leven verjaardag. Maar deesdae voel het zo, die heilige geest is aanwezig. Van ik voel alleen naar jou, man. Van die donker wou weer je voor mij. Wie is aan met dier? Is ik, Wie is ik? Jamie. Honna, wat zoek dit lemmeira vandaag? Wat gaat nou hier aan? Kan Simonay? Mami, alsjeblieft, ik kom. Praat gewoon net samen met Auntie. Waar gaat het nou? Auntie. Ik kan s'nachts met die lemmeira te doen. Auntie se kind die. Gee haar nog een kans. Ik zal helpen om haar in die repen te krijgen. Kijk hoe lijkt ze? Als ik Auntie. Maar Simonay heeft dan met jou gepraat, man. Nou, wat zit jammer, mami. Jij wil je gewoon en jij praat hier met Zij zijn is mijn vriendin en ik verstaan, dat is nou moeilijk, maar zij is Auntie se kind. Kijk hoe prachtig het zich gelijk met haar gepraat. Zij kan wie ons kan van aan die repen krijgen en als zij uitkomt, dan kan ik van bij ons company werk krijgen. Alsjeblieft, ga jij net nog een kans. Alsjeblieft, geef voor mij. Ik heb gepraat met die kind van mijn man. Ik was jammer, mami. Maar dan moet je wat ik zei. Zij kwam nou weer aan. Zij is nou zo jammer hoe alles wat gebeurt. En laat het naar hier was, hier ze wel in luisteren. Als rechts, dus moet ik ook. Ja, maar zij is jouw zuster. Nee, niet aan zuster, ze moet overkomen. Ze moet overkomen. Maar ik ga me nu uitgetrekken, mami. Schilla man, ik kom mee, man. Nou, wat gaat nou van die zaak nou gebeuren? Nou? Ja, net nog een kans, ons kan van aan die repen krijgen, Auntie, alsjeblieft. En ga van jou vandaag beginnen, kind. En als jij weer hier goed aan mij doen, die woord van die Heer zegt, hier jouw vader en jouw moeder en jouw daar zal verlengd worden. Ik is jammer, mami. Kom, geef me mij een drakje. Ik was in mijn dakens, deze ik was dan in mijn dakens. Wees ik heb gezoekt